clean. Goedemorgen Sola. Mijn vrienden zijn hier vandaan alle te zijn. Wie weer gaan, wel ik met jullie te bidden. Dankzij God voor dit tweede dag. Dankzij waar alle te komen kan. Hier zit mij aan die woord te leren. Ik bid dat u was mij helpen die woord recht uit te brengen. Dus stuur voor je van. En dat we alle woord leren kennen van jou. Amen. So ik wil met een vrouw aanvangen. En de vrouw is, wat nützt ons dat geloven? Dat is op ernst. Wat nützt ons dat? En mijn leven van dan, wat wordt mij dat uitmerken geloven? Wenn je me niet ganz verstond, ik wil een Beispiel geven. Johannes de Döper, der gelooft aan Jezus. Zijn ganze leven en dat uit voor aan leven. En dat uit alles, die proeft alles te doen wat God je voelt. Die predigt de mensen, die maakt de weg uit voor Jezus en die hoeft mensen. En wat heeft den dat aan zijn leven geholpen? Dat hij geloven deed. Die wil uit een gevangenis gestapt en doodgemerkt. Wanneer we dat stil nog kijken dan, dat geloven nu voor dit leven, dat houdt zo weinig aan. Nou, een vrouw, en wat houdt geloven van Jezus niet abgestoen weer? Wenn Jezus nicht abgestoßen wird, dann haupt das darum nicht. Wenn das an dit Leben anders haupt, dann haupt das an nächstes Leben nicht, wenn Jesus nicht abgestoßen wird. Wir haben in 1. Korinther, Kapitel 15, Vers 19 und 20, werden wir lesen. 1. Korinther, Kapitel 15, Vers 19 und 20. Das heißt es dit. Wenn er bloß für dit Leben ist, dat wir ab Christus hopen, dan is mank alle mensen kunnen, zo te bejommeren als wie. Aber Christus is bestemd van dood opgestonden, is eerste van al die die eingeschlopen zijn. Hier zegt dat tot, dat geloven aan dit leven, dat heeft geen zweig. Dat geloven is voor het nächste leven. Wie willen geloven voor het nächste leven? Das Leben, was Gott für uns heute gemerkt hat. Also sage ich hier, dass Jesus erst abgestoßen ist. Das erste, was abgestoßen ist von der Tod. Aber wo wollt wir dort, dass Jesus abgestoßen? Wo eine Beweisungen haben wir, dass Jesus abgestoßen ist? Ist. Wenn wir nu Lukas, Kapitel 25, Vers 36 gehen. Na, ich will von nu wieder lesen. Lukas, Kapitel 25, Vers 36. Dat heißt dit. En als zij zich nach door van hun hielden, kwam Jezus zelfs met een mank aan en zei, vrede met junt. En aan wir sah angst en meinden, zij zagen aan Jezus. En hij zei aan, waarom is junt angst en waarom twijfelen je? Kijk nu mijn hang en mijn voet en zei dat ik dit zelfs zie, wels een Jezus heeft niet vlees en knerkes, zoals sie zijn dat ik heb. En als hij dat zei, wees hij aan zijn hang en zijn voet. Aber als zij dan voor vrede en wunder niet geloofden, zei hij aan, habt ihr hier wat te eten? En zij leiden aan een stuk gebroedene vis en honigveer. En hij nam dat en uitvaar aan. Dan zei hij aan, dit is wat ik te jullie zei. Als ik nog bij jullie weer, wils dat moet alle zo ramkomen als een Moses zijn gezegd, en de profeten en de psalm van mij geschreven is, staat. Dan ik hij aan dat verständnis op, dat zij de schrift verstanden. En hij zei aan, zo staat geschreven, dat Christus lijden wordt en aan de derde dag van dood opstonden, en dat aan zijn noemen van omkeren en van zindenvergeving gepredigt worden zal mank alle foutje. Die zullen in Jeruzalem door met omvangen. En met hun zeugnis door hen stonden. En ik wil jullie tot schijken wat mijn vader jullie verspreken heeft. Aber blijft in Jeruzalem, waar de kracht van boven over jullie komen wordt. Hij nam aan Ruud, bij Bethanien, en hoef zijn hang op en zeend aan. En während hij aanzeend, verschwunk hij van aan en voer naar de hemel. Zij aber beten am on, gingen met grote vrede naar Jeruzalem en brachten ihre tijd im Tempel te eindanken en loofden Gott.
Das sage ich hier, die Beweisen hier sind, dass, wie weit der Gott abgestoßen ist, wenn der Jünger die sagen tut. Der Eid mit der Hope, er weiß, seine Schlimmsten und er hängt in der Feiten, die Leute anschauen. Die lehrt und Luther fuhr nach dem Himmel. Und er fuhr im Himmel zum ein Sternräum merken, für die wird an Arm glauben. Waar we nog nu Johannes kapitel 11, vers 25 komen. Dat zegt es dit. Jezus zei te haar, ik zie die, dat de dood is opwekt en de leven heeft. Wie aan mij gelooft, wordt leven, wanneer hij ook sterft. Even wanneer wir sterben doen, wanneer wir geloven an Jesus, wir wollen abstorben. Und wir wollen nicht stehen, wo Jesus ist. Met aantoop leven. Because die is opgestaan. En die ging om Himmel. Zum ons een ster uitmerken. Ik wil geloven. Wenn ik wel een dag daar Jezus opstaan. En met aantoop aan Himmel, mij met aantoop aan Himmel treffen. Laten we nog tot bidden. Dankzij God voor de schöne dag. Dankzij dat we hier alle top kunnen. Dankzij dat u opgestaan bent. En dat we durch die kann im Himmel. Ich bete, die wir uns halten. Und die zu glauben, nicht bloß für das Leben, aber für die, was du nur das kannst. Ich bete, wir wollen den Willen tun und dort wir nur das tun, dort du dort wird zu dir sein. Amen. Die Jugend kommen noch nach.